ook zijn woord te doen. Goedemiddag. Inderdaad, we hebben vandaag bij onze eerste NVM sowieso COVID-19 als aandachtspunt gebracht bij de ministerraad. En er waren ook inderdaad raadsvoorstellen ingediend om in elk geval het management van COVID-19 te bespreken, maar ook nog te kijken naar maatregelen die noodzakelijk geacht worden om de situatie in Suriname wat betreft COVID-19 beter te managen. De VP zei het al daarnet, vanwege de zwaarwichtigheid van de zaak en de discussies, hebben we besloten om in een spoedvergadering vrijdag verder in te gaan met betrekking tot besluitvorming qua COVID-19 op regeringsniveau. Wat ik wel alvast kan meegeven, is dat u als gemeenschap verzekerd mag zijn dat de regering serieus omgaat met het managen en het in kaart brengen van COVID-19 cases. We hebben weliswaar enkele behoorlijke challenges te facen. Een van ze is namelijk dat we al tegen onze isolatiecapaciteit aanlopen. We lopen ook al tegen onze quarantainecapaciteiten aan. Er is een dreigende epidemie, met name in Paramaribo en delen van Wanica. Het oosten baart ons enorm veel zorgen, met name het personenverkeer. De goudvelden, formeel en illegaal, die lijken de bron te zijn van de epidemie. Maar veelal zijn we enorm bevreesd over het feit dat ons gedrag bepalend zal zijn voor de prognose, voor de infectietrend. Het betekent, precies zoals het al gaat, er zijn maatregelen afgekondigd door de vorige regering. Die maatregelen zijn voorlopig nog steeds van kracht. Wij hebben als regering besloten om de organisatiestructuur van de aanpak van COVID-19 enigszins te wijzigen. Let wel, ik zeg enigszins, en daarmee wil ik het gevoel bij de gemeenschap weghalen dat er geen drastische veranderingen komen qua COVID-19 aanpak. Wat goed is, wordt behouden. Waar er andere inzichten zijn, zullen we moeten bijschaven. De mensen die bezig zijn met COVID-19 zijn deskundigen. En deskundigen vervang je niet om een politiek gewin, dat laat ik duidelijk zeggen, want de geluiden moeten we helder houden. De deskundigen ter zake, die zijn nog steeds betrokken in de aanpak van COVID-19. En u mag weten van mij, vanaf de overname vrijdag zijn wij continu bezig met COVID-19. Terwijl we weten dat er ook non-COVID-19 zaken qua volksgezondheid ons retarderen. Ook daar zijn er enkele dreigingen waarin we in een later stadium terugkomen. Dus terugkomend op COVID-19, u mag weten dat de regering dus werkt aan een nieuwe organisatiestructuur. En ik mag met toestemming van de regering dit even verkondigen. De organisatiestructuur in het kort omvat eigenlijk een structuur welke verdeeld is in twee grote delen. Eén is een beleidsmatig niveau en tweede is een uitvoerend niveau. In het beleidsmatig niveau hebben we de COVID-wet waar de regering zich aan dient te houden. En dat beleidsmatig niveau wordt gecoördineerd door de vicepresident. De vicepresident wordt op dit niveau bijgestaan door enkele ministers. Dat zijn de minister van Volksgezondheid, de minister van Buitenlandse Zaken, de minister van Regionale Ontwikkeling en het Directoraat Nationale Veiligheid. Vanuit het niveau van de vicepresident wordt de coördinatie verder gedelegeerd naar de minister van Volksgezondheid. En de minister van Volksgezondheid die heeft de beschikking over een taskforce. En die taskforce richt zich op 4 grote pijlers binnen de aanpak van COVID. En dat is namelijk 1. De handhaving. In de handhaving, dan denken we aan veiligheid. Veiligheid, dat omvat natuurlijk een aantal ondersteunende instituten.
als BNP, Juspol en Defensie. Tweede, het medisch gedeelte, de tweede pijler. Daar komt er een outbreak management team, welke dus nog verder zal werken met verschillende werkgroepen, gericht op de specifieke probleemgebieden die eerder zijn aangehaald door mij. De derde pijler, omdat wij weten als regering dat de hele samenleving gebukt gaat onder de vernietigende effecten van COVID-19 op onze maatschappij en onze economie, is de derde pijler economie en maatschappij. In deze pijler zitten met name alle ministeries en de relevante sociaal-maatschappelijke groeperingen die betrokken zullen worden bij de aanpak van COVID-19 richting normalisatie. Let wel, we gaan richting normalisatie. En de vierde pijler, dat is de pijler voorlichting ofwel communicatie. Het is van belang om te begrijpen dat ons gedrag met name bepalend zal zijn voor de maatregelen, dus uw gedrag dan, en ons gedrag bepalend zal zijn voor de maatregelen die wij als regering moeten nemen om COVID-19 te kunnen managen. En daarom kan ik direct aangeven dat onze communicatie voornamelijk gericht zal zijn op bewustzijnsverhoging en gedragsverandering. Ik wil dus hierbij samen aangeven als conclusie, er lopen grote dreigingen richting Suriname qua COVID-19. Vooralsnog is de situatie onder controle, maar we gaan snel moeten ingrijpen en snel moeten inspelen op de cruciale zaken die ik daarnet heb aangehaald, willen we COVID-19 nog beheersbaar houden in Suriname. U bent natuurlijk straks in de gelegenheid om de relevante vragen te stellen. Ik dank u voor dit moment. Dank u wel, minister Ramadien. We gaan gelijk naar de vragen. Eerst de minister van Buitenlandse Zaken, de heer Albert Ramadien, kort op uw voorbereiding. Goedemiddag, u hoort mij wel? Goed. Ook van onze kant, onze verontschuldigingen dat u moet wachten. Maar u begrijpt, dit is de eerste vergadering, er is veel op de agenda. Laat me alleen maar dit zeggen, dat we onder sterk leiderschap van de vicepresident de eerste vergadering hebben gehad van de Raad van Ministers. Voor de meeste, bijna 95%, is dit de eerste keer dat ze dus participeren in zo'n vergadering. Natuurlijk zijn er dan huishoudelijke aangelegenheden, maar zoals u ook weet, en dat is een paar keer gezegd in de afgelopen weken, er zijn enorme problemen waarmee we te kampen hebben. En 3 van ze zijn vandaag nadrukkelijk behandeld. Eén is de kwestie van COVID-19. U heeft net van de minister gehoord wat de plannen zijn. Een beetje een omslag in de wijze waarop de nieuwe regering daarmee zal omgaan. 2 is de kwestie van de financiële problematiek. En daarover is met de minister van Financiën uitgebreid van gedachten gewisseld. Met name in het beheersen van de binnenlandse vraagstukken. De mogelijkheid om salarissen op tijd te betalen, AOV op tijd te betalen, maar ook de pensioenen. Daar wordt zwaar aan gewerkt. Uiteraard, er zullen vele maatregelen nog komen in de komende weken als onderdeel van het gezondmakingstraject van de financiële situatie. En het laatste is natuurlijk, hoe zorgen we ervoor dat de bevolking de problematiek die ze op dit moment ervaren in termen van toenemende werkloosheid, maar ook in termen van levensstandaarden, dat ze dat te boven komen. De financiële situatie zal daar ook een oplossing op voor moeten bieden, ook in het kader van COVID-19 en de amendering van de wet, welke nu een afloopdatum heeft van 9 augustus. Dus daaraan wordt ook gewerkt. En het enige wat ik u daarnaast kan meegeven, ik heb de Raad geïnformeerd over de situatie op onze ambassade in Guyana, waar 2 keer brandbommen, molotovcocktails zijn gegooid. Het is nog onduidelijk waarom dat is gebeurd. Het is in een periode van een week 2 keer gebeurd. We weten dat de situatie in Guyana op dit moment vrij intens is, maar we zien geen enkele indicatie op dit moment dat het met politiek of iets dergelijks te maken zou hebben. We wachten op de rapportages van de Guyanese autoriteiten. Ondertussen kan ik u verzekeren dat ons personeel daar
veilig is en het goed doet. Natuurlijk met het nodige voorzorgsmaatregelen. Dank u wel. Dank u wel, minister Albert Ramdien. En dan kunnen we overgaan tot de vragenronde. We zullen 2 vragenrondes hebben. En ik kijk dan welke richting waar ik kan beginnen. Ik zie Apintie als eerste. Kun je concreet zeggen aan wie uw vraag is? Ik heb een vraag voor Volksgezondheid, ROGB en de vicepresident. Ja. Ik begin met een vraag voor Volksgezondheid. Minister, u heeft aangegeven dus dat er een nieuwe structuur komt. De informatie heeft ons bereikt dat u gisteren in de oriëntatiefase een gesprek heeft gehad met de PAHO in Suriname. Kunt u voor ons verduidelijken wat het belang was en wat de bijdrage zal zijn van PAHO aan te voeren beleid met betrekking tot COVID? Mevrouw minister Pokkie, de zaken rond de cultuurtuin. We hebben de ex-minister ook gesproken. En is het niet tijd, want u zegt we gaan het terugdraaien als regering, dat beleid wordt veranderd, maar uiteindelijk is het uitgegeven en de status was vrij domein. Ondanks het feit dat we weten dat het ons heilig is, is het niet tijd dat er duidelijk bij wet wordt vastgesteld wat de status is van dat gebied, zodat geen andere regering komt om dat uit te geven. En vicepresident, er was een fonds van 400 miljoen, dacht ik, voor COVID, voor bedrijven, etc. hulp. Nu is de informatie dat ook bedrijven, hotels, etc. die hun plek als quarantaineplek hebben ingezet, hun geld niet hebben gehad. Ik begreep dat de 400 miljoen op is, maar de mensen hebben hun geld niet gehad. EBS dreigt op sommige locaties af te sluiten, stroomrekeningen die 3 maanden niet zijn betaald. In hoeverre komt er daarin wel verlichting? Dank u wel. Wie nog? Mevrouw Miskiet, Times. Oké, ik heb een aantal vragen hoor. Kunt u zo kort en zakelijk Ja, komen? voor de volksgezondheid minister en de VP. Ik zie dat de COVID-website niet is geüpdate. Ik weet dat het op 8 uur zou gebeuren, maar gisteren was de persconferentie, maar ik zie de dingen zijn niet geüpdate op de website. Dus kan er iets mis mee. Ik wil graag weten, is er al zicht van hoeveel geld er onder andere nodig is vanuit de regering om COVID te beheersen? Is er nog geld over uit het COVID-noodfonds? Hoeveel geld is er nog over? En ja, we dat daarop over. Ja, dank u. En ja, u? Ja, ik ben Annelies Brink van ANP. Ik heb een vraag voor de VP en voor minister Rambien. VP, is er ook gesproken tijdens deze vergadering over hoe u als regering de communicatie naar ons toe, naar de pers, gaat organiseren? Gaat het via NII, zoals de laatste dagen lijkt te gaan? Of is daar al wat meer duidelijk over? Dat is de eerste vraag. En de andere vraag is, ja, een beetje COVID, maar ook, denk ik, buitenlandse zaken. Het luchtruim van Suriname is nog gesloten officieel. Dat was vanwege COVID. Er was een tijd geleden sprake dat het 1 juli of 15 juli open zou gaan. Is nog niet zo. Heeft dat te maken met de situatie van COVID hier of heeft het te maken met de transitie? En wat kunt u daarover zeggen op dat luchtruim? En eigenlijk een soort aanvullende vraag die net bij opkwam is, hoe staat het met SLM? En heeft de regering al ook, staat SLM ook ergens op een agenda hoe het daarmee gaat en wat er moet gebeuren? Dank u wel. Even huishoudelijk, mag ik even wat vragen? We zijn live, zoals de collega's de microfoon kunnen gebruiken, zodat de luisteraars thuis zijn. Dank u wel. Radio en video. Ja. Mijn vraag is voor de minister van Volksgezondheid. Ik weet niet of ik deze vraag aan u moet stellen of uw collega van Onderwijs. Maar er worden heel wat namen van scholen genoemd waar er mogelijk besmettingen zou zijn. Kunt u ons wat meer informatie daarover geven? Dank u wel. STVS. Middag aan minister van Buitenlandse Zaken. De Caribische Ontwikkelingsbank heeft 8,2 miljoen US$ vrijgemaakt voor crisismanagement voor Suriname. Is dat geld al ter beschikking? Dank u wel.
En dan heer Jason. Hallo? Ja, goedemiddag. Jason Pinas voor De Ware Tijd en ATV. Laat me beginnen met te zeggen dat de excuses aanvaard zijn vanuit onze kant. Maar ik wil tegelijkertijd de hoop uitspreken dat in de komende periode dit zich nooit meer voordoet. We zitten langer dan een uur te wachten. Dat kan niet. Daarom heb ik gezegd, we aanvaarden het, maar laat het niet meer voorkomen in de toekomst. COVID-19, de minister zegt, u bent serieus bezig. Wat moeten we daaronder verstaan? Want u heeft een paar oppervlakkige zaken gezegd, maar binnen hoeveel tijd kunnen we echt actie vanuit de regering verwachten? Want het oud-managementteam is aan de kant gezet, maar we hebben tot nu toe dus niet concreet van de regering begrepen. Er zijn persconferenties geweest, maar u bent er op de eerste dag geweest. U zei dat. Ik heb uw vraag scherp houden, heer Pines. Als u me de ruimte geeft, wil ik het wel doen. Ja, dus kunt u ons vertellen binnen hoeveel tijd we echt actie gaan zien vanuit de regering? En de afgelopen dagen is er gezegd dat er geen geld is, dat de uitbetaling van de ambtenaren nog niet zeker was. Is er na de eerste vergadering van de Raad van Ministers duidelijkheid daarover of de ambtenaren hun geld kunnen verwachten? Dank u wel. Dank u wel. Heer Denis Bijan. Goedemiddag, VP en ministers. Ik neem aan dat meneer Jason voor zichzelf sprak over excuses aanvaarden. Ik aanvaard niet dat de minister van Financiën niet hier is, maar het is aangekondigd en ik heb me voorbereid op de minister van Financiën. Ik weet, als ik de vraag kan stellen aan de regering, gaat minister Ramdi. Oké, goed. Er wordt gesproken over 1,99 miljard aan buitenlandse schuld per mei 2020. Waarom is een koers gehanteerd van 7,52 om het bijna een verkeerd beeld te geven van onze buitenlandse schuld? Ik kan niet goed ademen met dat ding. Om een verkeerd beeld te geven van onze buitenlandse schuld, want die koers van 7,52 is niet toegankelijk voor de rest van de Surinaamse samenleving. Wordt er hiermee getracht om een verkeerd beeld te geven van wat de werkelijke staatsschuld is? 1. 2. Dit heeft te maken met de rij- en voertuigenbelasting. Er is ruim 52 miljoen opgehaald. Toen is het de bedoeling dat die wet wordt ingetrokken zoals dat is beloofd op 28 augustus 2018. Indien dat zo is, zullen de mensen die hebben betaald hun geld terugkrijgen. Op 23 juli, dat is morgen, wordt Suriname gezet op een blacklist van, geen blacklist hoor, geen sensatie maken, maar in ieder geval op een lijst van landen waar er een zeer ernstige crisissituatie van kracht is als het gaat om COVID-19. De minister van Volksgezondheid zegt dat er niet veel zal veranderen qua beleid. Ik maak me zorgen, want het blijkt juist dat Suriname de één na slechtste tester is op het westelijk halfrond, na Haiti, de slechtste in Zuid-Amerika. Dit zijn vragen. Maar dit zijn serieuze vragen. Ja, toch? Maar als... Geen vragen meer. Dank u wel. Wie volgt? Is dat de eerste ronde? ABC, dank u wel. Sam Blankenal, ABC. Ten aanzien van Financiën, de ex-minister van Financiën, de heer Hoefdraad. Is meneer Hoefdraad nog steeds in het land of is hij inmiddels al vertrokken? Is de regering op de hoogte hiervan? Dank u wel. Zijn er andere vragen voor de eerste ronde? Dan doen we het hierbij, heer minister Ramdien. Laat me kijken of ik een goede vervanger van de minister van Financiën kan zijn.
ten aanzien van de 8,2 miljoen van CDB voor crisismanagement. Ik heb daar weinig zicht op, helaas. Ik weet dat er gelden zijn vrijgemaakt bij verschillende bankinstellingen, financiële instellingen voor crisismanagement, met name gerelateerd aan COVID. Dit specifiek bedrag ken ik niet. Ik wil het wel nazoeken en te zijn tijd daarop terugkomen, als u het niet erg vindt. 1,9 miljard bij onze schuld met een koers van 7,52. Ik denk dat we allemaal weten dat deze regering qua werkdagen nauwelijks 3 dagen zit. Wij werken nog steeds met de situatie zoals wij dat hebben overgenomen. Deze schuldlasten zijn tegen de koers van 7,52 geregistreerd. En dat is de situatie. Wat er in de toekomst gebeurt, in de directe in de naaste toekomst, met betrekking tot de koers, of het verschoven wordt naar een meer realistische marktsituatie, dat zal de minister van Financiën moeten aangeven in samenwerking met de governor van de centrale bank. Ik geloof dat het niet van mijn kant uit zeggen dat dit is natuurlijk niet de koers dat het hanteerbaar is of realistisch is gegeven de marktomstandigheden op dit moment. Rij- en voertuigenbelasting 52 miljoen opgehaald, op de wet wordt ingetrokken. Ook daar, ik denk dat dit niet onmiddellijk op het radar is, op het scherm is van de minister, omdat er zoveel zaken spelen. Dit is iets van de vorige regering ook. Dus ik zal het wel doorgeven aan de minister wat betreft het antwoord naar jullie toe. Het spijt me dat ik niet specifiek kan zijn, omdat dit niet aan de orde is geweest in de discussies tot dusverre. Maar u weet, er zijn zoveel andere issues die spelen, die waarschijnlijk veel belangrijker zijn op dit moment. De 23 juli dat we gaan naar een soort van registratie als een land met een ernstige COVID-situatie. Ik denk dat niemand betwijfelt dat de COVID-situatie in Suriname ernstig is en de nodige aandacht verdient. Ik denk niet dat er iemand hier is, nog in het buitenland, nog in de zorg zelf, dat dat niet onderschrijft. Tegelijkertijd, we zitten natuurlijk in een transitie. En in een transitie is een overgang van de ene aanpak naar de andere aanpak. Ik hoop dat dat heel kort wordt gehouden. Tegelijkertijd, en ik moet benadrukken, tegelijkertijd moet de dienstverlening zoals dat er is geweest wel voortgaan. En als daar dingen in zijn die gedaan moeten worden, dan zal de minister van Volksgezondheid daar zelf op terugkomen. Ten aanzien van meneer Hoefdraad, of hij nog in het land is, ik weet het niet. Ik heb geen contact met hem gehad. Ik geloof niet dat ik enige informatie daarover kan verschaffen. Ik heb niet begrepen dat hij niet in het land is. Dank u wel. Dank u wel. Minister Poki. U had nog een antwoord? Oh, de kwestie van luchtruim? Ja, dat is natuurlijk, kijk, het zijn op dit moment, ik denk een beetje verder te praten over COVID in het algemeen. We moeten er rekening mee houden dat COVID niet onmiddellijk weggaat en nog langdurig in ons midden zal zijn. Niet een prettige omstandigheid. Het gaat onderdeel zijn van ons levenspatroon. En wij zullen tot er een vaccin is, zullen we ook daarom zeer voorzichtig moeten zijn met hoe we ermee omgaan. Betekent niet dat je naar een gebalanceerde situatie moet gaan van aan de ene kant bestrijding of het voorkomen van verspreiding door middel van medische voorzorgsmaatregelen, maar tegelijkertijd kan het niet zo zijn dat we naar volledige lockdowns gaan en de economie ligt stil en daardoor werkloosheid ontstaat, inkomensgeneratie niet mogelijk is enzovoort. Nou, u weet zelf dat het verkeer, het internationaal verkeer, een belangrijke inkomstenbron is. Dus de kwestie van luchtruim openen is op de agenda. Dat speelt misschien nu niet onmiddellijk, maar op de heel korte termijn zal het wel moeten spelen om te kunnen bepalen onder welke omstandigheden kan je het luchtruim wel weer open doen, selectief naar bepaalde landen, zoals andere landen dat gedaan hebben, maar ook op welke wijze zorg je ervoor dat we niet een situatie krijgen dat we ongewenste omstandigheden importeren van mensen die ziek zijn. Dus je moet de nodige entry- en exit screenings wel hebben. Dat is waar we naartoe gaan, naar een stukje
En ik moet zetten tussen aanhalingstekens naar een stukje normalisatie van iets dat we als een realiteit moeten gaan ervaren. Dus het is nog niet daar, het is op de agenda en er is zekere aandacht. Dank u wel, minister Poki. Ja. Ja, als het gaat om de status van openbare plekken of plaatsen, terreinen zoals Onafhankelijkheidsplein, Cultuurtuin, dan hebben we met de raad afgesproken dat we zijn bezig met de inventarisatie van de verschillen, om een quickscan te maken van de ministeries. Dus we zijn overeengekomen dat we dan, als het gaat om dit specifiek geval, hebben we gezegd, heb ik toestemming van de raad gevraagd om een raadsvoorstel in te dienen om de status van de cultuurtuin te bepalen. Maar we moeten die lijn doortrekken. Maar als we dan conform het decreet uitgifte domeingrond, als men conform het decreet had gewerkt, dan zou je afhankelijk moeten zijn van advies van grondinspectie, advies van LPV, advies van de DC. Maar nergens zijn er documentaties te bespeuren over die adviezen van de DC of LVV. Dus daarom moeten we duidelijke richtlijnen aangeven hoe je een stukje grond aanvraagt in Suriname. En we gaan daaraan werken. Dank u wel, minister Ramadien. Ja, dank u voor de vragen. Oké. Verder, uw vraag over de PAO, inderdaad. Ik heb het nodig gevonden om gisteren een gesprek aan te praten met de PAO-vertegenwoordiger in Suriname. Meer vanwege het feit dat we weten dat de PAO en het ministerie van Volksgezondheid in nauwe samenwerking met elkaar zijn. Ik heb het als minister van Volksgezondheid nodig gevonden om zo snel als mogelijk kennis te maken met de PAO-vertegenwoordiging. Meer nog, vanwege het feit dat COVID-19 zoveel aandacht nodig heeft, dat we weten dat de PAO vaak technische en logistieke ondersteuning kan geven van het beleid. En ik heb heel gauw met de PAO-vertegenwoordigers gesproken, goede kennismaking gehad. En ze zijn betrokken bij een gesprek dat ik had met het team. En we hebben afspraken gemaakt. We zijn gewoon een speaking terms wat betreft logistieke en technische ondersteuning. We weten dat de PAO ook een expert in bezit, maar ook dat we over fondsen kunnen beschikken. En als we dan beschikbaar kunnen stellen voor de bestrijding van COVID-19. Dus binnen dat kader. Op de website van COVID-19, laat me dit even ervan zeggen. Ik heb een vrijdag overgenomen van het ministerie. En al kom ik tot de ontdekking dat men met de samenleving reeds 4 dagen voor mijn aantreden niet genoegzaam geïnformeerd was over COVID-19. Als we het gekregen, laten we het op een juiste manier doen. 4 dagen en ik vond het heel erg noodzakelijk om middels een persconferentie de samenleving in ieder geval kennis te laten maken met mij als minister 1, maar ook nog om de rust te garanderen in de samenleving. En we hebben dan op die dag gelijk ook het besluit genomen met betrekking tot de publicatie op onze dashboard. We hebben een dashboard op de website. En de dashboard, na mij van advies te laten voorzien door deskundigen, de dashboard werd op 1 dag 3 tot 4 keer bijgewerkt. En dat bracht enorm veel angst en paniek onder de samenleving. Wat we hebben besloten, dat wij op 1 tijdstip per dag onze situatierapport zullen uitgeven en de dashboard zullen aanpassen. Daarmee geven we een stukje regulering van informatie. Maar niet omdat wij willen dat mensen geen informatie krijgen, maar meer willen wij het angsteffect wegnemen van de samenleving. We weten dat COVID er is. We weten dat COVID ook aan het stijgen is, aan het toenemen is. De impact wordt elke dag steeds groter. Dus dat stukje van de COVID-website, dat wordt wel dagelijks bijgewerkt. Ik zit ook in goed contact met de mensen die dat onderhouden. Omtrent de vraag van omtrent de vraag van luchtruim, dat heeft meneer Ramdien reeds besproken. Laten we dit ervan zeggen.
al vragen hiervoor. En ik heb het al gezegd in mijn betoog. Het is een nationale zaak. En we hebben geen zin gezegd dat beleid gewijzigd zal worden. Mensen aan de kant gezet zullen worden. Dat heb ik hier gezien in mijn toespraak. De mensen gaan doorwerken, de deskundigen binnen het team werken door. We geven vooralsnog veel cijfermatige analyses en we focussen niet op de probleemgebieden. Maar wat ik niet hoor, en dat is belangrijk voor dat medium ook niet te nemen, en doe ik een beroep op u, om de samenleving ook helpen te vormen in het proces van gedragsverandering. We zien nog steeds voor winkels, we zien nog steeds mensen in het stiekem sporten samen. Ik doe een beroep op het ieder om niet samen te scholen met elkaar. Niet eens door. Oké. Media heeft een vreselijk belangrijke rol in deze fase van COVID-19. U als medium zal even hard nodig zijn als de regering om de samenleving rust in te spreken, maar ook nog te werken aan een stukje gedragsverandering. We weten dat de samenleving in paniek is. Mensen zijn bang dat we het niet gaan kunnen managen. Maar de samenleving moet geloven en inzien dat u het zelf in uw handen hebt. Het gedrag zal bepalen hoe de ontwikkelingen zullen zijn met betrekking tot infecties. Als we een beroep op de samenleving doen om niet met meer dan 5 mensen bij elkaar te zijn tegelijk, dan is dit al verkeerd. Als we zien dat wij voor winkels mensen zien in grote groepen nog samen zonder mondkap op met elkaar praten, dan is dat al een potentiële bron van besmetting. U weet dat we in code rood zijn en code rood is niets anders dan dat er ieder potentieel besmet is. Code paars is een massale uitbraak. De PAHO heeft mij zelf gisteren verwittigd uit hun analyses dat we geen clusterinfecties meer hebben, maar zelf denken zij aan community transmission. Dus het is heel belangrijk om de samenleving voor te bereiden. Vandaar de ernst wat de VP zegt. We hebben een spoedraadsvergadering vrijdag om de samenleving te behoeden van erger. De regering spant zich volledig in. We zijn praktisch dag en nacht bezig met COVID. We zijn in een transitiefase zoals meneer Ramdien het zegt. Het enige wat we vragen van u als medium om kritisch te blijven, dat is heel belangrijk. Maar ook uw rol in te nemen als influencer naar de samenleving toe. Laten we gezamenlijk, middels goede communicatie, BCC is Behavior Change Communication, gedragsverandering, communicatie gericht op gedragsverandering. Dat is het verzoek dat wij nu van als regering naar u als media, maar ook aan de samenleving vragen. Verder vraag ik rust te hebben onder de samenleving. De instituten zijn bezig met de aanpak van COVID-19. Voor dit moment wil ik het even hierbij laten. Dank u wel. En nog een vraag van de vicepresident met betrekking tot de 400 miljoen voor COVID. Ja. Hallo. Ja, dus in ieder geval was 400 miljoen goedgekeurd in het parlement. En ik denk volgens de informatie dat er maar 100 miljoen is overgebleven. Of ze de hotels hebben betaald of zo, dat heb ik nog niet onderzocht. De minister van Financiën is niet hier, dus hij zou ons dan meer informatie daarover kunnen geven. Maar in ieder geval wat informatie we hebben is dat ongeveer 100 miljoen is overgebleven. Dank u wel. Dank u wel. En dan gaan we naar een laatste ronde van vragen en verduidelijkheid. Ik zou u willen verzoeken om uw vraag heel scherp te houden. Ja? We beginnen aan deze kant. De eerste ronde van de vraag staat over de communicatie met de regering, met de pers. Ja. Hoe dat georganiseerd gaat worden. Ja. Zoals we hadden beloofd dat na elke RVM wij een persconferentie zal beleggen, dus dat hebben we vandaag gedaan. Maar in ieder geval in de komende tijd gaan we betere afspraken maken. Zoals vandaag ook, dat we ongeveer een uur later naar beneden komen, is gewoon het feit dat wij
vergadering was nog gaande, dus we willen de vergadering niet laten. Maar we hebben een bericht gestuurd naar beneden dat we proberen af te ronden. En dat is gebeurd. Dus wij willen niemand laten wachten, maar in ieder geval we waren ook eens over een marktsituatie. We waren nog niet helemaal klaar met de RVM, zodat wij niet direct naar beneden kunnen komen. In ieder geval is er understanding met de president, maar dat gaan we nog formaliseren. Dat de kabinet-vicepresident dagelijks met de ministers in contact zijn en dat in ieder geval van hieruit ook communicatie gaat gaan. Maar we zijn nog bezig om te kijken hoe het gaat lopen, want de kabinet-president gaat zijn eigen voorlichtingdienst hebben en dat wij ook aan deze kant ons voorlichtingdienst gaan hebben. Maar in ieder geval, dat is nog niet helemaal besproken. Er is nog geen besluit daarover genomen hoe dat gaat zijn. Maar het komt goed. Dank u wel. En dan gaan we echt naar de laatste ronde van vragen, mensen. Dus heel kort, de vicepresident heeft een afspraak daarbuiten. Deze kant, Apintie. De vicepresident of de regering. We hebben op een gegeven moment, hoor je het lees je het op social media dan in de krant. Maar als je autoriteiten hoort praten erover, dan begin je er serieus naar te kijken. We hebben de directeur van het kabinet van de president gehoord. En zo ook andere over zaken. De president zelf heeft aangegeven dat er geen computers zijn op het kabinet bijvoorbeeld. Wat is de situatie, vicepresident, op de andere ministeries met betrekking tot dienstauto's? Waar zijn ze? Weet u als ze er zijn? En in hoeverre zullen deze dingen wel terug worden gedraaid? Dank u wel, vicepresident. Ja, met betrekking tot wat we hebben aangetroffen op de ministeries, ook hier. Tot nu toe hebben we nog geen, de ministers zijn bezig nog om een inventarisatie te maken en daarom hebben we vandaag daarover niet gesproken. We hebben gezegd, ze hebben meer tijd nodig omdat er geen overzicht is, dus ze zijn nog bezig. Maar wel, wat kabinet-president betreft, was daar alles weg. Hier zijn ze ook nog niet helemaal rond met de inventarisatie, zodat we niet precies gaan zeggen wat we hebben overgenomen, maar vrijdag wel. Hier hebben we ook geen enkele auto's gezien. Als je kijkt naar de kamer van de vicepresident, dan heb je daar. Ja. Maar in ieder geval vrijdag gaan we jullie meer hierover kunnen berichten. Dank u wel. STPS? Minister van Volksgezondheid. Worden er verscherpte maatregelen gemaakt om COVID-19 te beheersen? Dan denk ik aan een totale lockdown of iets anders voor de VP en voor de minister van Buitenlandse Zaken. Het oosten is nog steeds een zorgpunt. Worden er nieuwe afspraken gemaakt met Frans-Guyana om de grens beter te bewaken? Dank u wel. U kunt gelijk ingaan. Oké, laten we even gelijk ingaan. Met betrekking tot verscherpte maatregelen, ik denk dat we niet verscherpt moeten zeggen. U hoeft niet te denken aan een total lockdown, dat mag ik alvast zeggen. Ik heb het al gezegd, de focus gaat liggen op bewustwording. We willen de mensen laten in hun vrijheid, maar meer ook gericht op een stukje normalisatie van de economie. Is het niet raadzaam dat we naar een lockdown gaan? Het zal zeker niet verstandig zijn, maar dat zeg ik, het beleid zal ingegeven worden door analyses van de deskundigen en de regering gaat over tot het nemen van de besluiten. Dus het is een regeringsbesluit, ik wil me even ontslaan. Dus kunt u me even ontslaan van deze vraag. Dank u wel. Daarmee is het al beantwoord. Ja? Wat was de vraag? Dus dat zegt de minister, dus dat te bezig zijn, het wordt een totaalpakket, dan als ze zo ver zijn, dan horen jullie het.
Dank u wel. Heer Wilijn? Ja, minister Pokkie, iedereen praat over de cultuurtuin, maar zijn er andere dubieuze uitgiftes die onder uw aandacht zijn gebracht? Uitgiftes in de afgelopen periode. En meneer Ramadien, minister van Volksgezondheid, dat van de scholen, laat u dat over aan uw collega van onderwijs. Dank u wel, minister Pokkie. Ja, als het gaat om issues binnen mijn ministerie, dan liggen er een hele hoop. We zijn bezig met de dringende zaken. Ik heb al opdracht gegeven, maar natuurlijk kom je niet zo makkelijk aan informaties. Vooral als we praten over heilige huisjes binnen het ministerie, dus het gaat even tijd duren. Maar die wettelijke basis zijn er, maar alleen moeten we dan duidelijke regels gaan vaststellen hoe we gaan werken. Maar we moeten ergens beginnen. En ik denk dat het goed komt. We gaan daaraan werken. Dank u wel. Stanius? Ja, sorry voor dat ik het niet beantwoord zo net. Wat betreft de scholen, kijk, er zijn duidelijke protocollen geschreven en dat is een compliment naar het vorige team. Ze hebben dat heel goed gedaan. Het zijn ook geïmplementeerd. Er zijn afspraken. Als er incidenten zijn voor besmettingen, dan wordt er gerapporteerd naar BUG en dan wordt het conform de protocollen afgehandeld. Dus we horen ook de namen van scholen, maar het is pas definitief. Kijk, het zeggen alleen is niet voldoende. U zult moeten rapporteren. Als u schoolhoofd bent of schoolleider of een leerkracht bent of besmet bent, dan zal het moeten gerapporteerd worden aan het BUG. En het BUG komt dan in met hun unit om een onderzoek te doen. En als het noodzakelijk is, zal het conform protocol worden afgehandeld. Maar verontrustende berichten hebben mij als minister tot nu toe niet bereikt. Dank u wel, Stanius. De eerste vraag. Er is aangegeven dat er is gesproken over geld en zo, maar die vraag over de status daarvan is niet beantwoord. Dus om even specifieker te zijn. Ondertussen heeft CLO een verhoging gevraagd van 50%. Wat gaat er daarmee gebeuren? Is er geld gevonden bij de banken? En zal er een noodwetgeving moeten komen om die betalingen te kunnen doen de komende tijd? Een andere vraag. Die ministeries zijn van naam veranderd. Hoe is dat gebeurd? Volgens mij moet het via een presidentieel besluit of een regeringsbesluit of omgekeerd. Ik weet dat niet precies. Kunt u uitleggen hoe dat gegaan is in dit geval? Even voor de verduidelijking, mevrouw Pokkie. U heeft aangegeven dat er zijn meerdere aanvragen gedaan. Dat wat er al is doorgestuurd, wordt vervallen verklaard. En die aanvragen die nu bezig zijn, die worden ook niet te verklaard. Wat bedoelt u precies? Is dit voor cultuurtuin alleen? Dank u wel, minister Pokkie. Ja, ik heb het over cultuurtuin alleen. Er is een deel van de beschikkingen zijn al overgeschreven of die inschrijving is al geschied bij Emigelis. Als ik het goed heb, gaat het om 20 beschikkingen en de rest zijn nog niet ingeschreven. Dus dat gedeelte welke is overgeschreven bij Emigelis gaan we vervallen verklaren en het resterende deel wordt dan ingetrokken. Dank u wel. De eerste vervanger RVM, minister Ramdien. Ik geloof dat er een vraag was over de naamgeving van de ministeries en de verandering. Ja, het is gebeurd op de dag van de inauguratie van de president via een presidentieel besluit. En op dit moment, als het goed is, is het staatsbesluit reeds afgehandeld. Dat is de procedure. Het gebeurt eerst per presidentieel besluit. De naamgeving is veranderd, zodat wanneer de ministers dus beëdigd worden, ze beëdigd worden op het ministerie met een nieuwe naamgeving. En dat wordt verder vastgelegd in het staatsbesluit. En dat staatsbesluit is inmiddels afgelopen. Dank u wel. En dan gaan we naar de laatste verduidelijking. Financiële situatie, vraag. Pardon? Er is ook gevraagd over betalingen financieel 50% verhoging. Oh, oké. Van CLO. Nou, wij weten daarvan, dat is op de valreep gekomen.
En de regering kijkt er serieus naar. Dat betekent extra belasting voor voor de komende maanden. Laat mij dit ervan zeggen. Naast het feit dat we dus doende zijn om de noodzakelijke middelen voor juli, augustus, september zeker te stellen. En daarvoor worden gesprekken gevoerd met het lokale bankwezen, maar ook de centrale bank kijkt naar de middelen die er zijn. Er is goede vooruitgang geboekt wat betreft juli reeds, dus ik verwacht niet echt problemen wat betreft de maand juli. U weet, we hebben een rekenkas over mogen nemen, maar we zijn happy dat we juni hebben kunnen faciliteren, alhoewel deze regering niet aan de macht was, maar het behoefte van het algemeen belang. Ten aanzien van de uitkering, de 50%, daar zal ook overleg met CLO over zijn, op welke wijze daar uitvoering aan te geven. Dank u wel. Kunnen we dan vaststellen dat voor jullie de ambtenaren zich zou moeten maken krijgen de vakantiekant? Het is zeker de bedoeling dat we op de gebruikelijke tijden gaan overmaken naar de ambtenaren. Van die noodwetgeving zal het nodig moeten zijn. De noodwetgeving, u bedoelt de COVID-19 gerelateerde uitzonderingstoestand? In het financieel geval. Zal het noodwetgeving nodig zijn om afgelding te komen? Nee, dat is voor jullie zeker niet. Voor jullie zeker niet. Dat zei ik. Dankjewel, mevrouw Muskiet. En dan een laatste van de heer Tellig en dan ronden we dit af. Minister van Volksgezondheid, u zei de maatregelen zijn nog van kracht. Dat moet ik begrijpen, de avondklok dus nog geldt. Ja, vooralsnog wel. Dat is zoals de maatregelen afgekondigd door de vorige regering, dat wij daar niets aan hebben veranderd. De avond was steeds 10 uur tot 5 uur. 10 uur tot 5 uur 's morgens. Kunt u verhalen wat u zei ten aanzien van community-spelling van de PAO? De PAO vindt in feite, wij zijn nog steeds colderoos, hè? Ja. Nou, de PAO vindt. Nou kijk, de meningen zijn nog verdeeld. U moet nagaan, de verspreiding is nog niet overal in kaart gebracht, ook door de PAO niet. De cijfers hebben we wel. En gezien de verspreiding in ons land en de dreiging van epidemie, verspreiden van de epidemie, kan bijna vastgesteld worden door de PAO dat er mogelijk sprake is van community transmission. Laat ik het duidelijk zeggen, mogelijk sprake is van. Tot nu toe is Suriname geclassificeerd als cluster cases. Dus dat is. En in welke fase zou er dan moeten gaan dat het geval is? U snapt dat het dan een veel ergere situatie wordt, de volgende fase. Ja. En daarna wil u nog even met de normalisatie overgaan? Dat zeg ik. Daarom hebben wij besloten vanwege de zwaarwichtigheid, dat is dus de zwaarwichtigheid, dat wij wat ruimte nodig hebben om vrijdag in een spoedvergadering dit verder te bespreken. Dank u wel. Wie Tellig tot slot? Ja, minister Ramdien. De vraag is daarnet gesteld over de 50% loonsverhoging van de CLO. Wat we hebben begrepen is dat dat is wel geëist toen, maar we hebben begrepen dat het niet gepubliceerd is. Nou, het heeft geen wetskracht dan. Waarom zou u zich nog zorgen maken of proberen daaraan te voldoen wanneer eigenlijk de uitgaande regering, althans de vorige regering, slechts dat heeft bijna kunnen we zeggen beloofd, maar verder zijn er geen handelingen gepleegd? U heeft in zoverre gelijk dat de publicatie is aangehouden. Het is niet stopgezet, het is aangehouden. President Satoki is van plan dus ook vakbeweging te horen. En zoals u weet, we hebben iedereen nodig wat betreft de voortgang van het proces. Een stukje stabiliteit creëren. En in dat gesprek met CLO zal dus ook gesproken worden over dit aspect van de aanhouding van de 50% verhoging. En hopelijk kennen we allemaal onze verantwoordelijkheden. En van daaruit hopen we dat iedereen begrijpt in wat voor situatie wij verkeren en de bijdrage leveren die boven ze verwachten als Surinamers. Dank u wel. Dank u wel. Een belangrijke sterkpunt in deze regering is eenheid in beleid en we proberen dus openheid van bestuur ook te geven. Vandaar dus dat u zult zien dus dat wij vaker deze momenten zullen hebben. We bedanken u voor dit moment. Vice-president, ik wil aan de rest van de mensen vragen als u de vice-president en delegatie de gelegenheid heeft om weer de zaal te verlaten.
Dank u wel. Je hebt mijn nummer. Je hebt mijn nummer. Meneer, één seconde. Dan gaan we. Ja, dan gaan we zo. Voor mij als AT is het, en ik wil er echt veel aan doen. Nee, maar dat is wel goed dat ik dat weet. Dan moet ik rustig gaan. Maar ik ga wel een beetje daar keuren wat ze.